Een leuk neveneffect van het feit dat ik dit aan het maken was, is dat ik daar deze handel aan overgehouden heb. En daarmee ga ik een zaag maken voor de jongste om mee te spelen eigenlijk. Natuurlijk gaan we dat niet met metaal doen, maar we gaan hier een nieuw blad aan hangen. Dat zijn de schroeven die zijn verzonken hier en die passen in deze slot. En ik heb hier een klein stukje multiplex materiaal. Het is wel net, ik denk dat dit 3 mm is en ik heb eigenlijk hier een sleuf van 2 mm, want die staal was 2 mm. Ja, dus het is net te breed, maar ik ga dat een beetje afschuren en dan ga ik dat wel passend krijgen, denk ik. Even kijken de vorm dat ik nodig heb. Eigenlijk als ik dit zo uitzaag. Dus dat stuk heb ik niet nodig. Dan moet ik afschuren. Ik zal een keer alles fit past, wel die gaten voorzien. Dat blad, dat moet niet te lang zijn. Het is een speelgoedzaagje. Even een meter erbij. Dan ga ik even met de decoupeerzaag uitzagen een beetje op. Opschuren aan de randen. Dat is een decoupeerzaag. Ik ga daar zelf voorlopig geen tandjes op voorzien. Die tandjes gaan toch alleen maar afbreken. Dan dat stukje afschuren. Gaten voorzien. En bevestigen. Die hoeken ga ik afronden. Voordat ik al die moeite doe van die hoeken af te ronden, ga ik eerst zien dat ik dat genoeg kan uitschuren om dat op die hendel te passen. Met een grove schuurpot van 80 is, denk ik. Oké, dus hier zie je die verschillende lagen. Dat donker materiaal is eigenlijk de laag eronder. Dus ik heb de bovenste laag, die donkere laag. En dan de eerste volgende laag heb ik hier. Dat kan een klein beetje te ver. Aan deze kant ook. De origineel buitenlaag, die donkere tussenlaag en dan de volgende laag. En dan past eigenlijk, dus dan, ja, dat is moeilijk te zien, maar dat versmalt dus van 3 naar 2, denk ik, ongeveer. En het geheel past net, ja. Dus nu kan ik die randen allemaal een beetje mooi afronden. En een beetje uitlijnen, hier markeren en die gaten boren. In feite, het komt niet los. Dus die schroeven zijn niet echt nodig, maar het is wel een leuk detail. Nu heb ik gewoon die hoekjes nog afgerond. Voor de veiligheid. Nu ga ik nog die gaten uitboren. En dan kan ik het geheel terug monteren. Voilà. Het zaagje is klaar. Alsjeblieft. Kom eens. Ja? Alsjeblieft. En wat denk je? Goed. Goed. Ja.